en Hanna. Fijn dat je weer kijkt naar onze filmpjes over leren programmeren met Bliep. Ik sta hier in het laboratorium van de Bibliotheek Utrecht. Als we open zijn, hebben we hier workshops voor kinderen van 8 tot en met 12 jaar. Maar in deze filmpjes gaan we je leren hoe je moet programmeren. En dit is filmpje 2. In het vorige filmpje hebben we het gehad over unplugged programmeren. Je had nog geen robot nodig, nog geen laptop. We gingen namelijk aan de slag met het programmeren van je vader, moeder, broertje of zusje. Je gaf de ander kleine opdrachten, zodat zij iets konden uitvoeren. Ik ben benieuwd hoe het bij jullie gegaan is. In dit filmpje gaan we verder over programmeertalen. Weet je nog? Dat is de taal waarmee je aan een robot of computer vertelt wat hij of zij moet doen. Die taal vertel je in kleine stapjes, zodat het extra duidelijk is en zodat je makkelijk fouten eruit kan halen. Met die stapjes heb je vorige week al kunnen oefenen met het vertellen aan je vader of moeder wat hij of zij moest doen. Die talen, die programmeertalen, verschillen van elkaar, maar ze hebben ook overeenkomsten. Zo hebben talen voor kinderen en jongeren vaak blokken waar ze voor gebruik maken, om onder elkaar te stapelen zodat duidelijk wordt wat de bedoeling is. En elk blok staat voor een opdracht of een stap. Kijk, als ik met Bliep aan de slag ga en we willen verstoppertje spelen, dan ziet zo'n script er bijvoorbeeld zo uit. En een script is al die blokken onder elkaar. Kijk, het eerste blok begint met ik begin met tellen. Daarna moet Bliep zich omdraaien, zodat hij niet kan zien wie zich gaat verstoppen. Daarna gaat hij tellen, hij draait zich weer terug. Daarna kan hij gaan zoeken, dat vertelt hij ook. En daarna gaat hij rondkijken. En als hij me gevonden heeft, zegt hij, put Hanna. Ik begin met tellen. Oh, even eerst omdraaien. Eén, twee, drie, vier, vijf, zes, zeven, acht, negen, tien. Wie niet weg is, is gezien. Ik ga zoeken. Buurt Hanna. Ging goed hè, dat verstoppertje spelen. In de blokkenstructuur van Bliep kunnen we precies zien wat hij gedaan heeft. Hij ging van boven naar beneden en hij ging elk blok af, één voor één. Ook kunnen we zien dat blokken die dezelfde kleur hebben, iets hetzelfde doen. Dus groene blokken zeggen iets over wat Bliep moet zeggen, moet praten. Die blokkenstructuur komt terug in heel veel andere talen, bijvoorbeeld Scratch en Blockly. En daar willen we in andere video's mee verder. Maar in deze video willen we je daarom opdrachten geven om thuis aan de slag te gaan met die blokken en ze beter te leren kennen. Dat kan via de link in de beschrijving. Ik laat het je zien op de computer. Als je op de link in de beschrijving klikt, kom je op de site van Studio Code. Er komt een filmpje naar voren, deze is in het Engels en je mag hem kijken, maar het hoeft niet. Als je hem wegklikt, kom je op de echte site. Hier zie je hoe het spelletje is opgebouwd. Hierbovenin vind je de instructies, dus wat het doel is van de opdracht. In dit geval om met Angry Bird het varkentje te vangen. Hier links zie je hoe het doel eruit ziet waarin hij moet werken. Hieronder de startknop. En die startknop activeert wat je hier hebt gebouwd. Welke blokken je hier hebt gestapeld. En de blokken die je kan kiezen, die staan hier zo. Dus als ik twee keer bewegen vooruit heb gedaan, klik ik op start. En dan vangt hij hem. Daarna kan je door naar de tweede opdracht. We zijn heel erg benieuwd hoe het bij je gaat. Wil je nou een foto sturen of dat met ons delen? Mail dan naar laboratorium@bibliotheekutrecht.nl. We horen graag van je. Dus tot volgende keer. Wij gaan nog even spelen. Staan alle boeken al klaar? Nou, dit is het laatste boek van de boekendomino. Gooi ze maar om. Oké, dan ga ik aftellen. 3, 2, 1.